Wie zit er naast mij op de kruk? Kees Hogerland. En waar kom je vandaan? Uit Kwalendam, een lange weg in Kwalendam. Aha, uit de polder. Uit de polder, ja. Jarenlang in Ierske gewoond, maar nu in Kwalendam. En lust jij een echte Zeeuwse mocktail? Ik kan niet wachten. Heerlijk. Nou, Veerle heeft er al eentje voor je klaar. Nou, was Eerst even proeven of eerst het verhaaltje? Nou, doe eerst het verhaaltje. Oké. Proeven straks wel even, ja. Want als we het hebben over geluk, heel groot of heel klein, lang geleden of kort geleden, waar denk je dan aan? 2011, toen reed mijn oudste zoon, Johnny Hogerland, de Tour de France. En ik was er niet bij, maar op een gegeven moment belde hij mij op. Waar was je dan? Thuis. Oh, gewoon voor de televisie? Ja, en Ja. na 5 dagen belde hij op en zei: wanneer kom je kijken? Ik zei: nou, druk mijn werk. Hij zei: nou, je moet maar eens komen kijken, want morgenavond, daar gaat het gebeuren. Ik zeg: oh, wat ga je doen? Je zegt: dat ga je zien. En ik daar naartoe gereden. En s'avonds stond hij vol trots te glunderen en ik niet minder op het podium met de bolletjes erbij aan. In de Tour. Waar was dat? Lisieux in Spanje en Frankrijk, in het westen van Spanje. En wat dacht je? Dat is mijn zoon? Ja, ik was apetrots. Als ik er dan denk, krijg ik nog kippenvel van. Ja. 5 dagen later, helaas, is hij toen het prikkeldraad gereden, dus was hij de bolletjes terug kwijt. Maar als ik daaraan denk, dat is eigenlijk wel het ultieme geluk. Omdat ik ook weet hoe hard hij toen gewerkt heeft om dat te bereiken. Ja. En wat heb je daarna tegen hem gezegd? Want hij zei: pa, kom, Ja. het gaat gebeuren. En het gebeurde ook. En het gebeurde ook die dag, ja. Ja, we hebben elkaar eigenlijk niet veel kunnen spreken, maar ik heb hem natuurlijk een Zo gaat dat ontiegelijke natuurlijk. dikke knuffel gegeven s'avonds. Ja. Hij heeft in feite wel geschiedenis geschreven, hè? Ja, toen wel. Ja, toen Ja. wel. Kijk, hij is ook Nederlands kampioen geworden daarna en heeft nog veel meer mooie dingen laten zien. Maar dat was mijn ultieme geluksmoment toen. Ja. Ja. Van hem misschien ook wel. Ja, van hem ook, absoluut. Dit is het mooiste wat je kan bereiken natuurlijk. Ja, Hij ging de hele wereld over. ja zelfs op CNN. Heb ik gezien. Je hebt dit allemaal opgezocht. Nou, mensen stuurden mij dat dan toch gewoon toe. Oh, ja. Moet je een beeldje van CNN. Ja, dat was leuk. Ja. Dus dat is een geluksmoment dat je eigenlijk dan, als het over sport gaat, telkens opnieuw beleeft. Ja, het is nog steeds te zien ergens. Hè. Op televisie is steeds wel eens beelden terug. En ik krijg nog steeds kippenvel van. Ja. Wat is geluk voor u? Samen zijn. En gezondheid. Mijn gezondheid, maar vooral ook voor mijn kinderen. Bij mijn kinderen zijn, met mijn kinderen, dat het daar weer goed gaat. En nou, dat is het kort samengevat. Er kunnen soms hele kleine dingetjes zijn. Je loopt de deur uit en het is mooi weer. En je ziet, hoort wat geluiden van vogeltjes. Daar word ik ook al gelukkig van. Ja, dus als een ander mens zich ook goed voelt, dan werkt dat bij mij ook zo. Ja, dat is voor mij geluk. Wie zit er op onze barkruk? Ik ben Jolien, ik ben 36 jaar en ik ben geboren en getogen in Klingen. En nu woon ik inmiddels een aantal jaar in België, net over de grens. Oh, hoe bevalt dat? In de Belgische kling. De Belgische Klingen, ja. Oh. Nou, ik ben nog steeds heel georiënteerd op Nederland. Dus ik woon in België, maar ik leef en beleef nog steeds vooral in Nederland. Ja. En lust jij dan een echte Zeeuwse mocktail? Ja, die wil ik wel proberen. Ja, lekker. Dankjewel. Daar is niks Belgisch aan. Nee. Nou, we gaan het proberen, dankjewel. Jolien, als we het hebben over geluksmomenten, grote of hele kleine, waar denk jij dan aan? Dan denk ik aan mijn zoon Mees. Vertel. Mees is afgelopen zaterdag 4 jaar geworden. En de bevalling was onaangekondigd toch heel spannend. Tot op het punt dat als je een kindje hebt, ga je na 6 weken terug naar de gynaecoloog. En dan gaan ze de bevalling nog een keer helemaal nalopen. En toen werd er wel verteld tegen ons, als Mees 6 seconden langer in je buik had gezeten, had het heel anders afgelopen. Waarschijnlijk een gehandicapt kindje, niet kunnen praten, niet kunnen lopen. Dus alles gaat heel goed, hij is heel gezond, heel vrolijk. Dus ik geniet daardoor wel elke dag extra van onze Mees. Ja. Maar wat goed dat je dat toen niet geweten hebt. Ja, dat denk ik ook, ja. En wat voelde je toen je dat verteld werd? Heel veel dankbaarheid. Ook heel veel dankbaarheid naar het team van verpleegkundigen en verloskundigen die daarbij waren. Omdat zij wel heel daadkrachtig hebben gehandeld. Ja, daar ben ik ze heel dankbaar voor. Ja. Goed geloven. Ja, je hebt het te geloven. En ik moet zeggen, Mees is dus afgelopen zaterdag 4 jaar geworden.
En de weken daar voorafgaand ga je toch alles weer een keer in je hoofd afspelen. Dus opnieuw herbeleven. Ja. En dan ben je wel heel dankbaar en dus ook heel gelukkig voor wat je nu mag hebben, wat je mag beleven. Ja. Emotioneel moment. Ja, heel. Ja, echt heel emotioneel. En wat misschien wel elk jaar terug gaat komen. Ik verwacht het wel. Ja. Dus vooral heel veel dankbaarheid en heel veel geluk dat het is hoe het nu is. Ja. Wat is geluk voor u? Ja, vandaag hier te zijn. In Zeeland te zijn, Middelburg. Ja, dat is een mooie stad. Ik ben in Nederland. Nederlands is een mooie taal. Ja. Dat de mensen... Ja, dat is het. Ik denk zijn met de mensen van wie je houdt. En leuke dingen doen, iets maken van je leven, denk ik. Ja, geluk. Gezond zijn. En samen met mijn familie. Dat is voor mij geluk. Wie zit er op de kruk? Mijn naam is Ernst Erhard en ik kom uit Zierikzee. En Ernst, lust jij een echte Zeeuwse mocktail? Dat kan ik niet weigeren, dus met veel plezier, dankjewel. Nou, van Veerle. Ernst, als ik vraag naar een klein of groter geluksmomentje, maar iets gewoon wat nog in je herinnering zit, waar denk je dan aan? Nou goed, ik ben een bevoorrecht mens. Ik heb heel veel gelukkige momenten gehad in mijn leven. Maar dit jaar was voor mij een belangrijk jaar. Want we hebben iets gedaan wat eigenlijk niet zo vaak voorkomt. Oh? We hebben huizen geruild. Wie en wie? Wij wonen in een van de leukste straten van Zeeland. Sowieso de leukste straat van Zierikzee, dat is de Poststraat. En daar wonen we in een heel mooi oud pand uit 1593. Alleen het was nogal groot. En mijn vrouw en ik en onze dwergtekkel Otto vonden het pand te groot en de tuin was te groot en we worden allemaal wat ouder. En tegenover ons wonen we goede buren waar we ook een goed contact mee hebben. En die hadden hun tweede kind was op komst en die wilden eigenlijk wat groter wonen. En toen hebben we, het heeft wat voeten in de aarde gehad, maar uiteindelijk hebben we besloten om de huizen met elkaar te ruilen. En dat is uiteindelijk hartstikke leuk geworden. En zij zijn heel blij met het huis. En wij zijn ook heel blij met het huis. En we hebben nog steeds een fantastisch contact met ze en ze lopen wederzijds de deur nog bij elkaar plat. Maar we zijn heel blij omdat uiteindelijk, we worden wat ouder en we wilden wat kleiner. En zij worden ook wat ouder, maar ze kregen hun tweede kind, is inmiddels geboren, Giulio. En zijn intens gelukkig in het nieuwe huis. Dus van ruilen komt huilen is in dit geval geen sprake? Nee, zeker niet. En dat zegt iedereen. Van, uiteindelijk, er gaat van alles mis. En dat is in ons geval. En dat heeft ook te maken dat we elkaar heel goed kennen. Was dat niet het geval. Dus we zijn heel tevreden. Overigens hebben ze het huis alweer verkocht. Nee. Omdat ze waren van plan om over een jaar of 3 naar Italië te emigreren. En daar een mooie bed and breakfast, maar meer een soort domein te kopen. Dat hebben ze zijn op zoek gegaan en na 2 maanden hadden ze dat al gevonden. Dus het huis hebben ze alweer verkocht. Dat was binnen een week verkocht. Dus je krijgt straks nieuwe buren? We krijgen straks nieuwe buren en daar verheugen we ons ook weer op. Dus. Nou, gelukkig. Dus het was een mooi moment in ons leven. Mijn vrouw is helemaal gelukkig, want die doet toch iets meer in het huis dan ik. Dus die was ook heel blij dat ze nu een wat kleiner huis heeft. Het is een prachtig verhaal. Vind je het een mooi verhaal? Ja, Daar ben ik blij om. Goed zo.